Dit is onze eerste reisdag in Australië. En dit is meteen wat we zien. Catherine Gorge. Echt gorgeous. Want dan mag ik dat niet zeggen, Bet. Echt heel erg bijzonder. Groot. Ja? Ja, ja. Kakadoes? Dat van de kakadoes, ja. Nog een aanvliegen. In de verte regent het keihard. Daar komen we volgens mij vandaan. Daar ligt Darwin. Daar kwamen we met de auto vandaan. En daar gaan we met de auto naartoe. Gooi maar filmen dan. Net stonden we daar. En nu zijn we beneden. Bij Circular Pool. Grote walk through tree. Pas je erin? Hé? Pas je er precies in? Nee, je bent... Nee, jij bent langer. Grappig. Hele grote karrietree.
eindjes. En daar ergens komen we vandaan. Helemaal naar de top gelopen. Van Mount Olsen.